Dans le Morvan, le cœur vert de la Bourgogne, se trouve le cabinet Vanderlei. Le propriétaire, Jan Vanderlei, habite et travaille en France depuis 2000. Il s'est spécialisé dans le recrutement et l'accompagnement de médecins néerlandais et de spécialistes qui aimeraient venir vivre et travailler en France. In de afgelopen 6 jaar heb ik 70 mensen kunnen begeleiden. En die werken hier allemaal met heel veel plezier. In de Bourgogne, maar ook daarbuiten. En het valt op dat bijna iedereen binnen een jaar een huis koopt en nooit meer overweegt om terug te gaan naar Nederland. À la campagne, on manque de médecins de famille et de spécialistes médicaux. Les jeunes médecins français préfèrent travailler en ville. Pour trouver les spécialistes nécessaires, Jan Vanderlei travaille en collaboration avec des cabinets, des centres médico-sociaux et les autorités locales. Il y a de plus en plus de médecins européens et notamment néerlandais qui recherchent une autre qualité de vie. Et ils connaissent bien la France, où on a une vie associative très riche de proximité, où les choses sont peut-être plus simples dans la vie quotidienne. Jan Vanderlei a aidé le neurologue Reinoud Haverkamp à trouver un poste vacant dans l'hôpital régional de Nevers. Aanvankelijk werkte ik al als neuroloog in Nederland, maar vanwege het feit dat mijn vrouw eigenlijk als radioloog geen werk meer kon vinden in Nederland, hebben we ervoor gekozen om te emigreren en dat is uiteindelijk dan Frankrijk geworden. We zijn weer in contact gekomen met Jan Vanderlei en via hem hebben we bij een aantal ziekenhuizen eigenlijk gekeken. En zijn we uiteindelijk in Nevers terechtgekomen, zij als radioloog en ik dus als neuroloog. Als ze hierheen komen, dan begeleiden wij ze op 2 manieren. We hebben een instituut dat intensieve trainingen medisch Frans geeft, afgestemd op het specialisme. En het andere is de administratieve begeleiding, het erkennen van de diploma's, het regelen van verzekeringen, het vinden van een huis. Alles kan gedaan worden, zodat de arts zich alleen maar hoeft te concentreren op zijn nieuwe werkplek. La première fois qu'il y a eu un médecin néerlandais dans nos régions, ils ont été surpris, c'est normal. Mais depuis quelques années, il y en a de plus en plus. Et donc les patients, les habitants se sont bien habitués. Et grâce aux maisons de santé, il y a un environnement favorable au niveau des collègues qui peuvent aider au départ. Et donc les choses se font facilement maintenant avec les patients qui ont l'habitude. Aussi Frans P., omnipraticien, a décidé d'aller vivre en France. Avec sa femme et un collègue néerlandais, il a un cabinet dans les villages français de Tannay. Ja, waar ik het meeste plezier aan heb, is dat ik gewoon weer vrije tijd heb. En dat ik, weet je, en de dingen die ik doe, dat vind ik leuk om te doen. Ik vind die visites leuk, vind die mensen leuk. Als je een probleem hebt, dan kijken van, nou, hoe vind ik daar een oplossing voor. En kijken hoe je met mensen dat op een goede manier kunt aanpakken. Dan heb je het gevoel dat je een functie hebt en dat je, ja, dat je ertoe doet. En dat maakt dat je werk tevredenheid geeft. De reden waarom je het vak in gaat, dat vind je hier terug. Nederlanders vinden het leuk om hier te werken, omdat er geen zorgverzekeraar is. Er is 1 ziekenfonds in Frankrijk, zoals we dat vroeger in Nederland hadden. Je hoeft geen contracten te sluiten, je hoeft met niemand te onderhandelen. Het ziekenfonds volgt de arts. En Franse patiënten hebben heel veel respect voor de arts, volgen de arts. Dat geeft artsen, en dus ook Nederlanders, de ruimte om rustig te kunnen werken. Als je in Frankrijk zou willen werken, dan kan eigenlijk vrijwel iedereen daar makkelijk terecht. Dus in de grote delen van Frankrijk ontbreken bijna alle specialismen. De Nederlandse artsen zijn natuurlijk gewoon kwalitatief behoorlijk opgeleid en die kunnen echt wel wat. En dan kun je hier zeker wat toevoegen.